Goedenavond op zondag 17 oktober. Het nieuws in Zeeland en ook het weerbericht. Langs de A58 bij Krammendijk is vanmorgen een gewonde vrouw gevonden. De politie denkt dat ze uit een vrachtwagen is gevallen of gesprongen. Wat er precies is gebeurd is volgens de politie nog niet duidelijk. De bestuurder van een vrachtwagen is meegenomen naar het politiebureau voor een bloedproef en een verklaring. De vrouw is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Honderden mensen genoten gisteravond van de vuurwerkshow in Zoutelanden. Die kon vorig jaar door corona niet doorgaan. De show markeert traditiegetrouw het einde van het toeristenseizoen. Nou, het was echt heel fantastisch. Het zag er heel mooi uit. Ja, het was heel mooi en zo, ja. Het was gewoon, ja, het was wel leuk. Het was ook heel toevallig, want we gingen net een weekendje weg met opa en oma. Want wij hebben hier een vakantiehuisje. En toen ineens stond op een bordje van dat er vanavond de vuurwerkshow was. En toen gingen we daar natuurlijk direct heen. Ja, ik vond het heel mooi. Het was ook heel erg mooi op de muziek en zo. Het was echt heel goed gedaan. Prachtige show, heel mooi. Ik ben blij dat ik op tijd was. Super, super cool. Ja, klasse. Nou, leuk om er weer bij te zijn. Mooi dat het weer kon na zoveel tijd. Ik heb erg genoten. Nou Jan, dan mag je de telefoon pakken. Laat het maar eens zien hoe dat werkt. Ga je er 2 doen? Lullig, hè? En welk liedje is dat dan? Mijn opa. Meneer Gevaert woont op de verpleegafdeling van Rozenoord in Sluis. Hij luistert naar de Wonderfoon. Sinds enige tijd kunnen bewoners op deze aangepaste telefoon oude liedjes luisteren. Sommige mensen die zingen mee, anderen neurien, maar er zijn ook mensen die in de telefoon gaan praten. Ja, omdat ze denken dat ze iemand aan de telefoon gaan krijgen en dat lukt dan niet. Dus ja, dan is er wel enige frustratie. Maar dus ja, het is heel wisselend ja, wie dat de telefoon gebruikt. De Nijmeegse uitvinder Leo Willems maakte de eerste Wonderfoon voor zijn dementerende schoonmoeder. Inmiddels staan de apparaten in veel verpleegtehuizen. Muziek doet soms wonderen bij dementerenden. Ja, muziek dat is iets wat heel lang in de herinnering blijft. En niet alleen de melodie, maar ook de tekst. Dus, muziek daar brengt vaak ook prettige herinneringen mee. Of om ontspanning, ja, om te helpen ontspannen. Of om iemand te troosten, want muziek kan ook troostrijk zijn. Dus ja, muziek is een heel fijn middel sowieso. Toen ik hem kocht, zei ze van je bent gek. Nou, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. 52.110 puzzelstukjes gingen de afgelopen 1,5 jaar door de handen van Jos Op de Beek uit Heinkesand. Nu is de puzzel van 7 bij 2 meter af. Het is een beetje uit de kluiten gewassen. En ik had zelf ook geen idee dat hij zo groot was. Het is gewoon een uitdaging om zoiets te maken. Het is een hoop werk, het is een hoop uitzoekwerk, maar het is wel gewoon leuk om te doen. Het geeft me rust, het is relaxend vind ik. Maar een puzzel van 52.000 stukjes, hoe begin je daaraan? Ik gooi alles door elkaar. Ik ga echt uitspringende kleuren bij elkaar zoeken. Die leg ik dan in elkaar en zo bouw je iedere keer een stukje puzzel erbij. Dan zoek je weer de andere details, een takje wat ergens scheef hangt. En, het is gewoon maar proberen. De puzzel is nog een paar weken te bewonderen in de voormalige kerk in Rilland. Daarna gaat hij de doos weer in. Ondertussen is Jos aan een nieuw project begonnen. 42.000, dat is een kleintje. Ik heb er nog geen gevonden. Maar als ze er zijn, dan zou ik hem nog wel groter willen. En voor het sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. De Zeeuws-Vlaamse wielerklassieker De Omloop van de Braakman is vanmiddag in Filipijnen gewonnen door Roel van Sint-Maartensdijk uit Zuidland. Hij was na een wedstrijd over 180 kilometer de snelste in de sprint in de Kasteelstraat in Filipijnen voor Jarno Mobach, die een thuiswedstrijd reed, want Mobach woont in Filipijnen. Straks in Omroep Zeeland Sport zie je meer beelden van de Omloop van de Braakman. Verder ook aandacht voor het amateurvoetbal in de 3e divisie. Daar zorgt de Hoek voor een verrassing door met 1-2 te winnen van koploper Sparta Nijkerk.
Steve Schalkwijk scoorde beide doelpunten. Dit is de eerste. En je ziet ook beelden van Goes tegen Excelsior 31. En bij Terneuzense Boys tegen Heerjansdam in de eerste klasse B is het de vraag of deze bal buitenspel is, wel of niet. Dat en meer zometeen in Omroep Zeeland Sport. Tot zo. Een hoger drukgebied was vandaag iets verder weg, boven Zuid-Duitsland en de Alpen. Daardoor hadden we iets meer wind, met windkracht 2 tot 4 uit het zuiden. Maar ook wat meer bewolking dan gisteren en we moesten het van een paar kleine opklaringen hebben vanochtend en ook vanmiddag. En de temperatuur ging ook maar langzaam omhoog tot de beoogde 14 graden. Vanavond en vannacht zijn er wel wat meer opklaringen, dus tijdelijk kan het helder worden met minima van 6 tot 8 graden. Morgen is er af en toe wat zon, meer ook dan vanmiddag. En met de matige en aan zee vrij krachtige zuidenwind wordt het op de meeste plaatsen zo'n 16 graden. 'S Avonds is er kans op een bui. En die temperatuurstijging is een aanzet voor een zachte dinsdag en woensdag, met dinsdag maxima van 18 tot 20 graden en woensdag maxima van 17 tot 19 graden. Maar er zijn perioden met regen en er is veel bewolking, vooral dinsdagochtend en woensdag kan het regenachtig zijn. Daarna wordt het kouder en vallen er een paar flinke regen- en onweersbuien. En tot zover dus deze Zeeland Nu voor deze zondag. Straks is nog het uitgebreidere sportnieuws in Omroep Zeeland Sport. En voor nu alvast een hele fijne avond. En graag tot morgen.